Goeiedag weer, beste kijkers. Ik ben vandaag echt met de verkeerde been in het bed gestapt. Ik moet het echt even aan jullie kwijt. Ik ben het echt even zat. Luister dan. Richting einde van het jaar. Je wil het jaar mooi afsluiten. Je pakt een mooi feestje. Ik heb een mooie outfit bij elkaar gescoord. Ik haal die rode glijders van mij uit de kast. Die rode onderkant viel zeker op. Er rende een paar stieren achter me aan, jongen. Godverdomme, man. Dus we nemen de taxi naar de stad. Dus ik stap uit. Een lange rij bij die club. Ik had al een tafel, dus ik maakte me geen zorgen. Dus ik loop een beetje naar voren. Zie ik iemand die ik een beetje ken voorstaan. Maar ik wil hem alleen groeten. Maar hij denkt, ik wil met hem naar binnen. Dus hij ziet me niet. Hij heeft de bril op. Hij speelt opeens piano voor die deur. Hij is Stevie Wonder. Hij is helemaal blind. Dus die vrouw brengt ons naar onze tafel. Ze geeft me die map. Ik klap hem open. Ik zeg, geef me die 6 liter van je, die Belvedere. Hij komt aan. Ik wil die papfles van Rico Verhoeven, man. Godverdomme, je gelooft niet wie aan mijn tafel opeens staat. Stevie Wonder. Hij ziet opeens alles weer. Zulke ogen, zegt hij, ziet het dan uit dat ik heb gebruikt? Ik kijk naar hem. Ik zeg, gebruikt? Je bent misbruikt, man, met die grote ogen van je. Lijkt wel op Martis Indy, man. Tering, we lopen te zuipen die hele avond. Hij loopt zelf te schenken. Hij loopt te filmen. Ik ben met die boys van me vanavond uit. Hij is niet eens met ons. Maar hij loopt te schenken. Zegt hij, hey, als je invest nodig hebt voor die andere fles, kom bij mij. Oké, okay. Zoeken hem de hele avond. Je vindt hem niet meer terug, hoor. Ook al zet je hem op Interpol, vind je hem niet eens terug. Dus we hebben gesopen. Dus ik zeg, we moeten ook wat champagnes hebben. Ik zeg, is goed. Ik roep die vrouw erbij. Ik zeg, hey, mag ik een polonaise voor je? Voor de meeste mensen is dat een treintje. Dus die polonaise komt eraan. Hij zat op onze tafel. Maar je hebt altijd van die club die vrouwen, welke elke week bij een andere tafel staan. Alsof ze roulette spelen in de casino. Dus die chick zat opeens aan mijn tafel. Ze praat tegen mij, ik ken haar helemaal niet. Ze kent opeens mijn voornaam, achternaam. Ze vraagt net nog geen eens BNC-nummer. Ik dacht dat ze van de Fiat was, man. Tering. Ga ze erbij zitten. Zit ze aan mijn tafel met een kleine Louboutin-hak. Tenen hangen eruit, man. Ik wil een sandaal, man. Als de modepolitie was, jongen, had ze levenslang gehad. Godverdomme, man.